Welkom bij Award TV. Mijn naam is Elsie Dox en vandaag gaan we een gesprek voeren met Alwin Burke. Ik hoop dat ik het goed zeg. Heel goed. Alwin Burke, leraar, vader, oprichter van Replay en oprichter van Homebase Record. Alwin, welkom. Dankjewel. Hartelijk dank dat je mijn uitnodiging hebt geaccepteerd en dat ik bij jou vandaag in de studio een gesprek met jou mag voeren. Ja, maar tof. Dankjewel dat je me hebt uitgenodigd voor dit gesprek. Dat vind ik erg leuk. Ik wil je ook nader toelichten waarom ik je heb uitgenodigd. Okay. Ik ben zelf geboren op Curaçao Ja. en ik heb gewoond in een Surinaamse dorp. En de meeste van mijn buren waren Surinamers en Portugezen. En sowieso hebben wij van de Caribisch gebied een nauwe band met Suriname. Zou je ons willen vertellen hoe je hebt gekozen om leraar te worden? Waarom je daarvoor hebt gekozen? Ik heb gekozen om leraar te worden omdat ik op jonge leeftijd al doorhad dat ik het leuk vond om kennis over te brengen. Ik vond het leuk om mijn broertje te vertellen hoe dingen moesten, hoe dingen in elkaar zaten. En als hij met huiswerk zat, dan ging ik hem altijd helpen. En het gaf een bevredigend gevoel om te zien dat hij dan goede resultaten haalde. Dus op een gegeven moment dacht ik van oké, misschien is het niet zo gek. Daar komt bij dat mijn moeder, wijlen mijn moeder, ze is er niet meer, maar ze wilde heel graag onderwijzeres worden in Suriname. Maar mijn grootouders hadden het geld niet om haar studie te betalen. Dus dat was fantastisch, 1 op 1 als ik dan onderwijzer werd. Dan had ik mama's wens ook vervuld. Dus dat zijn mijn redenen om het onderwijs in te gaan. Dat is heel prachtig. En in Nederland fungeer je ook als leraar? Ja, klopt. Ik ben leraar op een basisschool in Rotterdam-Noord. En het is een geweldig leuke school. En het zijn echt leuke leerlingen en het zijn heel veel leerlingen met een, hoe zal ik dat zeggen, met een niet-westerse achtergrond. En ja, dat geeft een extraatje, omdat ik ook een niet-westerse achtergrond heb. Dan heb ik het idee dat ik die kinderen net iets beter begrijp. Sorry dat ik je interrompeer. Ja. Maar op mijn verzoek heb je een hele prachtige lied in het achtergrond gezet. Niemand. Dat moet je niet uitzetten, maar wel iets zachter. Want iets zachter. Dat kan gebeuren. We gaan niet stoppen met opnemen, want het is gewoon een gesprek onderling. En iemand Hij is nou mag iets zachter. Ja, precies. Ja, niemand is Dus, een van mijn favorieten trouwens, ja, van de nummers van Replay. de mijne ook. Oh, En Alade, dat mag je best wel weten. Dat is ook een favoriet van mij. ja, te gek. Je mag doorgaan met waar je gebleven bent. Ja, dus ik denk dat ik een hele leuke klik heb met de kinderen op school waar ik werk. En nou ja, goed, vanuit mijn achtergrond kan ik heel makkelijk met ze connecten. Dus ja, ik geniet ervan, ik geniet van het werk en heel dankbaar werk is het. En heb je te maken met een gemêleerde groepje of is het echt? Ja, het is wel heel typisch hoor, want ik weet nog goed toen ik begon in het onderwijs, of nee, ik ga nog verder terug. Toen ik pas naar Nederland kwam als kleine jongen, kon je eigenlijk de mensen met een buitenlandse achtergrond, die kon je, ik ga Kan gebeuren, het is maakt niet uit. De mensen met een, of de kinderen met een buitenlandse achtergrond, zal ik maar zeggen, die kon je gewoon tellen. Over de hele school kon je ze gewoon tellen. Tegenwoordig is het op veel scholen net andersom. Als je kinderen met een Nederlandse achtergrond gaat zoeken op bepaalde scholen, ook op het schooltje waar ik werk, dan kom je niet zo ver. Oh, op zo'n fiets. De rollen zijn omgedraaid, denk ik. Ja. Het is alleen zo in Rotterdam of is het ik denk dat het in de meeste grote steden, zeker in bepaalde wijken in grote steden, dat echt zo is. Ik maak het programma overwegen eigenlijk voor Arubanen,
Curaçaoënaars, Bonaireanen, bovenwindeilanden en benedenwindeilanden. Mijn papiament is niet goed, hè? Dus... Nee, dat weet ik. Maar aangezien we broeders zijn Ja, toch. en Sam, een van je bandleden, Ja. die is ook een Surinamer, Ja, maar... die op Curaçao Ja. op school had gezeten. En als ik me niet vergis, want dat heb ik van een goede vriend van mij, hij zat op Peter Stuyver, onder andere of onder meer op Peter Stuyvesant. Oké. Zodoende. Je weet meer dan ik over Sam wat dat betreft. Nee, Sam is inderdaad geboren Surinamer, maar hij is op jonge leeftijd met zijn ouders naar Curaçao gegaan. En daar heeft hij het grootste gedeelte van zijn jeugd doorgebracht. Hij Klopt. spreekt ook vloeiend Papiamento, dus Ja. ja. En langs deze weg wil ik ook aan een andere Surinaamse vriend van mij op Curaçao, die Ja. is teruggegaan naar Curaçao. Ja. Dennis zal ze de groeten vanuit Nederland. Dus als je kijkt misschien, dan weet je dat de groeten. En Bonja, alles goed voor jou dan. Dat was even over het gedeelte van, want je hebt heel veel talenten. En heel veel dingen waarin je geïnteresseerd bent. Maar je bent ook muzikant. Ja. Hoe is dat gekomen? Muzikant, ja, Zanger, klopt. Ja, oprichter zanger, van Replay. Oprichter van Replay, vervent songwriter. Ik vind het helemaal te gek om liedjes te schrijven. Het gaat terug naar mijn opa. Mijn moeders vader van die kant. Mijn opa die was muzikant. Hij speelde op zo'n instrumentje, volgens mij noemen ze dat ding een quattro, zo'n klein soort gitaartje. Ja. Nou, daar speelde hij op. Dus ik heb het van kleins af aan heb ik het meegekregen van mijn opa. En dan gaan we een stapje verder. Mijn vader, die was een van de twee oprichters van een hele bekende Surinaamse volksband Limbo. Is een cabinagroep, Limbo. En daar was mijn vader een van de oprichters van en een van de voorzangers. Dus ik heb het van opa meegekregen, maar ook van papa. Dus ja, muziek zit echt in mijn genen. Dus zit in het bloed. Echt in DNA. het bloed. Het zit in mijn DNA. En ik heb het doorgegeven aan een van mijn kinderen. Hè. Die heeft het opgepakt. Mijn dochter Charissa. Dat klopt. Die, Daar kunnen jullie achter een foto zien. Je kan doorgaan met praten. ja, die zit ook Je in de gaat, showbiz. En ja, Charissa is de enige van mijn kinderen die het echt heeft opgepakt. En zonder dwang, die zong al vanaf het moment dat ze kon lopen. Dus het is een legacy, het gaat gewoon door. Dus ik ben benieuwd. Heerlijk. Ja. Het is fijn om te horen, want zo ben ik ook begonnen met zingen. Want mijn vader is ook een zanger. En zodoende. Dus het is... We hebben raakvlakken. Ja, dat klopt. Zeker weten. Dat is leuk om te horen. Ja. En ik ben heel nieuwsgierig hoe jullie elkaar tegen zijn gekomen. Met jullie bedoel ik de bandleden, want je bent begonnen als Pasadena's en ik heb mijn huiswerk gedaan. Ja, ja. Jullie hebben elkaar op school leren kennen, klopt dat? Ja, we hebben elkaar op school leren kennen, maar buitenschool kende ik Henk ook uit het uitgaansleven eigenlijk. We hadden vriendenclubjes en ik wist eigenlijk niet eens dat Henk zong. Ik kende hem gewoon. En op een gegeven moment kreeg ik toch het idee van, joh, ik wil een groep gaan formeren in de trant van, Four Tops, Temptations, OJ's, dat soort groepen, hè, die soulgroepen. En toen ben ik begonnen met zoeken en de eerste die ik tegenkwam was Henk. En Henk vond het wel een leuk idee. Ik had hem uitgenodigd. Ik zeg, kom bij mij thuis, gaan we even kijken, een beetje sparren, een beetje doen. En ik wist nog steeds niet dat hij zong, dat had ik gehoord van een gemeenschappelijke vriend. Die zei van, joh, ik ken iemand. Dus die had me opgeroepen met Henk. Ik zei, ja, maar hem ken ik. Ik wist niet dat hij zong. Na Henk kwam ik, via mijn broertje, kwam ik in contact met Sam. En dat was de harde kern. Nou, toen stonden we daar en toen hebben we heel leuk samengewerkt met een vierde zanger, Ricardo Lewin. En Ricardo is echt een ideeënman ook. En die had het idee van, joh, laten we lekker meedoen met de Henny Huisman Soundmix Show. En hij had ook al een lied in gedachten. Hij zegt, Enchanted leden van de Pasadena's. En wij waren gelijk verkocht. We zeiden, Ricardo, dat gaan we doen. En toen stonden we daar in de Henny Huisman Soundmix Show met de act van de Pasadena's, Enchanted Lady.
En we werden in de grote finale werden we nummer 2. Dus dat hadden we nooit verwacht. We hebben wel hard gewerkt, maar ja, als tweede uit de finale gekomen. Dus daar begon het eigenlijk. Ja, en ik las ook dat jullie nummers eerst zongen met een Duitse organisatie. Je hebt echt je huiswerk gedaan. Ja. Ja, we hebben inderdaad gewerkt met een Duits producersduo. En toen hadden we de naam Four Soul. En als Four Soul hebben we 2 liedjes met hun uitgebracht. En hoofdzakelijk Engels, als ik me niet vergis. Ja, Engelstalig, ja, absoluut. Want ze hadden een visie om ons internationaal te lanceren. En we hadden genoeg nummers opgenomen voor een album. Maar als je andere mensen je zaken toevertrouwt, van die zullen het wel goed regelen voor je, dan kan je wel eens bedrogen uitkomen. Dus dat is in dit geval ook gebeurd. Degene die onze zaken moesten behartigen, onze belangen moesten behartigen, hebben het niet goed gedaan. Waardoor het contact met die Duitse producers, zeg maar, is verbroken. En dat was heel jammer. Maar we hebben 2 Engelstalige liedjes uitgebracht. Ja. Miracles Take Time. En If You Really Love Me, een cover van Stevie Wonder. Miracles Take Time. Ja. En Miracle is uitgekomen. Ja. Jullie zijn overgestapt naar Nederlands. Nederlands. Hoe komt dat? Hoe kwam dat? Ja, dat is ook een dingetje, want we waren echt in het begin Engels georiënteerd. Ja. En op een gegeven moment kregen we een uitnodiging van een organisatie om naar Gran Canaria te gaan. Voor een half jaar, om daar op te treden in hotels. Nou, dan moesten we ons repertoire een klein beetje aanpassen. Het bleef Engelstalig, maar we gingen meer op de Four Tops-achtige tour en zo. En we hebben daar met heel veel plezier 6 maanden lang gewerkt op Gran Canaria. Maar tijdens ons verblijf op Gran Canaria hoorden we op de radio daar liedjes voorbij komen. Hele dikke R&B tracks van Boyz II Men, van Toni Braxton. Maar dan diezelfde nummers, dezelfde hits, hadden ze ook in het Spaans gezongen. Oké. Dus wij zaten zo van, wow, maar het klinkt echt dik man, maar het klinkt ook goed in het Spaans. Want ja, de muziek blijft lekker en ze hebben hem echt goed gezongen in het Spaans. En toen hadden we zoiets van, joh, als wij dan ook die dikke R&B en soul in het Nederlands gaan zingen, dan zijn we toch uniek. Nou, eerst hebben we er ontzettend om gelachen van, joh, doe even normaal, je gaat toch geen soul in het Nederlands zingen, dat kan niet. Maar daarna zeiden we, nou waarom niet? Teruggekomen in Nederland hebben we 3 tracks opgenomen, soulvolle tracks in het Nederlands. En de eerste, Ik Denk Aan Jou, werd opgepakt door een platenmaatschappij, Rhythm Records toen de tijd. Nou, dat was het begin. Ik ken dat. Het is een hele, zoals je dat zegt, dikke, vette nummers. En dat heb ik grijs gedaan. Ik denk aan... Ja, dat is een mooi nummer. Prachtig nummer. Dus het is... wat ik wil zeggen, dan moet ik even goed nadenken. Eigenlijk wil ik je ook vragen van... Wat voor tips heb je voor onze Creoolse medemensen? Ja. Dus naast dat je gewoon een reguliere baan hebt, dan ben je keihard aan het werken tijdens je vrije tijd. Eigenlijk ben je niet vrij. Eerst, daarna ga ik je vragen, hoe combineer je dat? Maar wat voor tips heb je voor mensen die niet in zichzelf geloven en die denken van, oh, dat gaat me niet lukken, oh, ik ga er niet eens aan beginnen. Heb je een tip voor iemand van als je iets wilt bereiken? Ja. Misschien een rare vraag. Helemaal niet. Het is een hele legitieme vraag. Omdat dat ook zo is, denk ik. En ik ben het in ieder geval wel tegengekomen bij mensen die weinig geloof hebben in zichzelf en denken van, dat gaat mij toch niet lukken. Mijn tip is gewoon, het begint met een stukje passie. Als je echt in iets gelooft en je wilt het echt doen, dan moet je er echt gewoon voor gaan. Laat je niet ontmoedigen, maar maak een plan
Spring niet zomaar in het diepe. Maak een plan, een gedegen plan van, joh, hoe wil ik het hebben? Tenminste, dat is hoe ik het heb gedaan, hoor. Ja. Ik heb echt alle grote dingen die ik heb gedaan. Of het nou Replay is, of het nou mijn studio is, of het nou Homebase Records is, mijn BV. Ik heb altijd gezeten en ik ben wat dat betreft echt ouderwets papier. Ik schrijf het op, want dan kan ik altijd terugkijken. Wat waren mijn doelstellingen? Mijn stappenplan, waar ben ik? Heb ik dat gedaan? Evaluatie, heel belangrijk. Maar geloof in jezelf, ontmoedigd zullen we wel raken ergens, of tenminste. Er zullen mensen zijn die je proberen te ontmoedigen. Wat voor motief ze hebben, weet ik niet, maar ik heb ook gehoord toen ik begon met Replay, ja joh, moet je niet doen, joh, er zijn nog zoveel artiesten en waarom zou het jou dan wel lukken? Dat moet je niet tegen mij zeggen. Want als ik gepassioneerd ben en ik geloof echt in iets en ik heb goed erover nagedacht, als je dat tegen mij gaat zeggen, is dat juist een trigger voor mij om nog harder te werken. Dus niet laten ontmoedigen, gewoon je realistische doelen nastreven. En probeer, vind ik heel belangrijk, probeer samen te werken met positieve mensen om je heen. Dan denk ik dat we een heel eind komen, want ik wil er ook geen zwart-wit gesprek van maken, maar ik heb het toch aan de lijve ondervonden in onze community, en dan praat ik over de black community, is het toch, wij hebben nog niet genoeg, een beetje krom gezegd, een goed netwerk om elkaar te steunen. We zijn nog zoekende. En dat netwerk moet gewoon sterker worden, zodat we elkaar echt sneller kunnen vinden en beter kunnen steunen. Want er zijn een heleboel mensen uit onze community met fantastische ideeën. Wat ik zelf ook merk is dat er een grotere bewustwording is binnen, ik zeg dan weer even eigenwijs, onze community. En je ziet dat er ook steeds meer samenwerking komt en dat is key. Samenwerking is gewoon key. Want dan kunnen we elkaar gewoon naar een hoger plan tillen. Daar geloof ik heel heilig in. En vandaar dat ik me ook altijd openstel voor ideeën, voor toenaderingen. Weet je, ik wil altijd wel luisteren. Hoe combineer je dat? Het leraar zijn, optreden, je BV. En je bent niet alleen bezig met je dochter, want als jullie in de studio zijn, dan zijn jullie echt zakelijk business-wise, dan is het niet vader en dochter, is business. Ja, echt. En je hebt andere artiesten die je ook begeleidt en ook nummers meemaakt. Hoe combineer je dat? Ik ga bijna zuchten ervan, Lutson. Maar een goede vraag. Hoe combineer ik dat met hard werken? Keihard werken. Sommige mensen kennen mij alleen maar als onderwijzer en die denken van, als onderwijzer, nou leuk voor hem, top, dit en dat. Maar net wat je zegt, je hebt een BV te runnen met je artiesten, je hebt een studio die draaiende moet blijven. Je hebt sowieso Replay dat gewoon door blijft gaan. Misschien zijn we niet meer zo zichtbaar als vroeger en mensen vragen zich af, bestaan ze nog? We bestaan nog wel degelijk. We werken nog steeds. We hebben nog steeds onze optredens, regelmatig. Maar misschien omdat we meer in het bedrijfsfeestencircuit zitten en minder in de openbare sfeer, dat mensen ons minder zien. Zijn we iets minder in beeld, maar we zijn nog steeds heel actief. Ook met Replay ben ik bezig nog steeds liedjes te maken. En dan niet te vergeten, ik ben ook nog steeds vader. Dus daar moet ook in geïnvesteerd worden in mijn kinderen. Dus het is heel veel wat ik doe. Maar ik zeg meestal tegen de mensen, als ik met ze communiceer via de app of wat dan ook, zeg ik, als ze vragen hoe gaat het met je, zeg ik ja, druk, maar wel de goede drukte. Dat wil zeggen, ik doe allemaal dingen die ik leuk vind. En daardoor kan ik het ook opbrengen. En ja, soms slaap je heel weinig. Maar dat ken jij ook. Ik ken jou goed genoeg. Niet over vertellen. Je mag dit eruit knippen, maar jij bent ook iemand die weinig uurtjes slaapt. Maar het is als je de passie hebt voor bepaalde dingen, dan kan je gewoon daar tijd voor vrijmaken. En
wat ik al zeg, dan blijft er weinig tijd over om te slapen. Maar ja, Oké. ik vind het leuk. Laat ik het nuanceren. Anderen gaan vrijdag, want vrijdag ben ik vrij, zaterdag en zondag. Ja. Anderen gaan feesten. Wij investeren onze tijd om dingen uit te zoeken. Juist. Absoluut. Dat heb ik heel mooi gezegd. Ja, toch? Ja. Ja, het is wat. Even kijken. En dat gedeelte over de BV. Ja. Waarom heb je gekozen voor een BV? Want je hebt meerdere vormen. Je had ook kunnen kiezen voor een maatschap. Ja. Eenmanszaak. Ja. Wat zijn de voordelen om... Of heb je je laten adviseren door een account? Of, precies dat. is Precies het, dat. Okay. Ik had eerst een eenmanszaak en dat heb ik omgezet naar een BV. Ik heb me laten adviseren van, joh, wat kan ik het beste doen? Ja, als je door wilt groeien, en dat wil ik, dan kan je beter kiezen voor een BV, want het heeft bepaalde voordelen. Je bent juridisch ook wat veiliger als je een BV hebt. Daar ga ik verder niet te diep op in. Maar als eenmanszaak loop je dan juridisch bepaalde risico's. En als BV zijn bepaalde dingen afgedekt. Je wil je privé toch een beetje beschermen. Ja. Dat is een van de dingen. Waardoor ik heb besloten, ik heb nog meer adviezen gekregen hoor. Waardoor ik heb besloten om een BV ervan te maken. Dat is prima. Helder. En artiesten, hoeveel artiesten heb je? Wil je ze benoemen? Wat wil ik zeggen? Ik zou aan de luisteraar of degene die nu kijken willen zeggen van straks zal ik in ieder geval de gegevens van Replay, Homebase Record en alle artiesten van hem hieronder plakken. Dus zal ik de link zetten. Dus dan kun je verder zelf gaan uitzoeken en genieten van muziek van Replay en van de nieuwkomers van Homebase Record. Ja, nou goed, ik heb sowieso in Homebase Records als eerste... Ja, ga je dan? Ik ga door. Yes. Ik heb Charissa, First Lady of Homebase Records. Charissa Melanin, ja, ze heeft de naam ook veranderd. Charissa Melanin moet ik zeggen. Ik heb Tovik, begenadigde zanger, geweldige songwriter ook. Ik ben heel blij met deze twee artiesten. Ik had tot voor kort een andere artiest, maar we zijn op een goede manier uit elkaar gegaan. Dus ik ben nu met 2 artiesten in Homebase Records en dat is hartstikke goed, want we kunnen heel veel tijd en energie stoppen in die artiesten. En dit jaar gaan we ook echt heel veel dingen met ze doen. Daarnaast zijn er artiesten die heel graag willen aansluiten bij Homebase Records, maar we hebben besloten, heel bewust, om het nog even wat klein te houden. Intiem, beheersbaar. Even intiem en beheersbaar, precies dat. Want we hadden nu echt makkelijk meer dan 10 artiesten kunnen hebben. Ja. Maar mijn insteek is dat als jij artiest bij mij bent, ik jou alles moet kunnen geven wat een artiest nodig heeft. Ik ben zelf artiest, dus ik weet wat een artiest nodig heeft. Ik snap je, dus je gaat voor kwaliteit en niet kwantiteit. Precies dat. Yes, okay. Ja, kwaliteit. Kwaliteit. In Replay, jullie treden nog steeds op. Ja. Wanneer kunnen mensen weer van jullie genieten? 2020? Ja, 2020. We hebben een clubtour. 2020, dat is uit het hoofd maart. In maart doen we een aantal middelgrote locaties aan. Uit het hoofd roep ik Arnhem, Rotterdam. Volgens mij... Maar in ieder geval, je zou niet, sorry voor de interruptie, uit je hoofd hoeven te weten, want ik zal de link allemaal hieronder plaatsen. Precies. Maar dit jaar zullen jullie dan een clubtour. Ja. En dat is van januari. Wanneer begint het tot wanneer? Indicatief het begint in maart. Het begint in maart. En maart, april. En we moeten kijken wat er nog allemaal komt. Want we zijn nog steeds in gesprek met bepaalde clubs. Maar sommige dingen liggen al vast. En sommige opties staan nog open. Dus dat.
Prachtig. Ja. Dus we gaan de komende, dit jaar, laat ik het dan zeggen, kunnen we weer van replay gaan genieten. Ja, zijn er ook nieuwe nummers? Ja. In de maak? In de maak, precies dat. In de maak. Er zijn een paar nummers die we aangereikt hebben gekregen en waar we met heel veel interesse naar luisteren en kijken van wat kunnen we ermee doen. En we zijn zelf ook aan het schrijven. Zelf schrijven wij ook. En er zijn een paar leuke dingen. Ik ben zelf, persoonlijk ben ik bezig met 2 dingen voor replay waarvan ik denk, en dat weten ze nog niet eens hoor. Nou, vandaag wel. Mijn collega's van vandaag weten ze dus wel. Maar ik ben bezig met 2 dingen waarvan ik denk dat ze heel leuk kunnen worden voor replay. Verder komen er een paar samenwerkingen aan met andere artiesten. Ik mag nog geen namen noemen. Wij zijn nieuwsgierig. Ja. Eentje kan ik zeggen, dat is een artiest uit Nederland. En eentje, dat is een artieste uit Suriname. Suriname, alright. Ja. Dus het zit er ook wel dik in dat wij dit jaar, geen 2020... jazzzangeressen? Ze is geen jazzzangeres. Oké, dus, want ik had iemand in gedachten. Oké, right. Maar we gaan ik ga niet blijven graven. We gaan hoogstwaarschijnlijk dit jaar gaan we naar Suriname voor een reeks concerten. Ja. Oké, dus het wordt een drukke jaar. Het wordt weer een druk jaar, geweldig. En ik kan nog niet te veel zeggen, maar ik ben naast deze BV ben ik bezig met een andere BV ook. Oké. Niet alleen hoor, met een compagnon ben ik bezig met een andere BV. Dus ik zal me dit jaar weer niet vervelen, Lutsen. Oké, dus dat wordt 2 BV's en je maakt er geen holding van. Daar hebben we over gesproken. Voorlopig zijn er 2 separate BV's. En in de toekomst zullen we wel kijken of we daar een holding overheen gooien. Ja, wie weet. Ja. Dus spannend. Ja. Volgens mij heb ik in ieder geval van mijn kant alle vragen gesteld over alle items gehad die ik wilde hebben. Ja. En ik weet niet of je iets hebt? Of? Ik heb iets, als ik dat ook even kwijt mag, puur vanuit mijn persoon. Ik voel eigenlijk al jaren een roep van Afrika. Oké. Afrika roept mij, al jaren. Ik ben heel erg geïnteresseerd geraakt in Afrika. Ik ben zelf in documentatie gedoken om te kijken. En tot mijn grote verbazing schrok ik wakker, een paar jaar geleden alweer hoor, dat Afrika eigenlijk prachtig is. En ik kreeg een soort kortsluiting hier, want de beeldvorming die ik altijd voorgeschoteld kreeg via de media, was dat Afrika maar een armoedig zooitje was. En mensen die altijd maar hulpbehoevend waren en ziek, zwak, misselijk en vallen dood neer. En door mijn eigen graven ga je van het ene naar het andere. En je ziet alleen maar positieve dingen, kwam ik tegen van Afrika. Ik heb daar steden gezien. Metropolen gewoon. Fantastisch. Ik heb daar huizen gezien van mensen. Fantastische villa's, villawijken. En er ging bij mij echt een wereld open, eigenlijk een continent open, Afrika. Dat ik dacht van wauw. En die roep van Afrika naar mij, ik hoor dus echt Alwin, kom naar huis. Kom kijken hoe het hier is. Oké. Dus ik heb gezegd, bij Leven en Welzijn 2020 ga ik zeker naar Afrika met een hele andere mindset. En ik zou eigenlijk... Eigenlijk zou ik alle zwarte mensen, ik mag het zo zeggen toch? Je mag het anders zo knip je maar. Alle zwarte mensen zou ik willen oproepen om naar Afrika te gaan. Ga naar Afrika, ga zelf kijken hoe het is. Maak je eigen beeldvorming, vorm je eigen mening en kijk wat je doet. Ik heb al ideeën wat ik wil doen als ik naar Afrika ga. Ga je dit jaar? Ik ga dit jaar 2020 zeker naar Afrika. Ga je mee?
Ja, ik ga mee. Top. Top. Daar hou ik je aan. Oké, ik ga nou niet meer terug. Want kijk, wij zijn redelijk bewust. Die Yes. awareness is bij ons aanwezig. We kunnen nog steeds veel verder gaan. Maar bij heel veel mensen is er nog onwetendheid. Ja. En die onwetendheid, dat moet plaatsmaken voor bewustwording. En die bewustwording gaat jou gewoon tillen naar een hoger niveau. Maar dan moeten we ook duidelijk maken dat we weten in ieder geval waar we vandaan komen, dat we niet minder zijn. No. Alwin, waar zijn we aan begonnen? Maar genoeg over dat. Ja, toch. Wat ik leuk vind is in ieder geval dat je me de ruimte hebt gegeven om een gesprek met je te voeren. Yes. Hartelijk dank. En het heeft vandaag iets meer dan 30 minuten geduurd. Ja. Maar ik heb nog meer vragen, maar ik denk dat het voor nu voldoende is. Yes. Nogmaals, mij dank. Thanks for having me, weet je. Ik vond het echt te gek om mee te werken aan Award TV. Award TV. Ja, dus yes. Nogmaals bedankt. Dankjewel. Jij bedankt, man. Oké. E assim que nós chegamos na final de nosso programa Award TV. Meu nome é Elcia Dox, Teotrumbian. Tchau, tchau. Dank je voor de sintonie.